De Frieske bouwbedrijven Dijkstra Draaisma en Jorritsma stappen naar de rechter. Ze zijn het net eens met de gunning van de nijbouw van Tialf om Ballast Nedam. Want eind deze week kan bezwier ondertekenen worden, dan wordt de gunning definitief. In april zet de bouw uiteen. Zo'n Ljouwerters en een snitser binnen onhouden voor de handel in hennep. In Meppel hien ze een hemkwekerij met 900 planten. De politie kwam de zaak op het spoor doet een van de maalje onhouden waard bij het bedrijfsgebouw en er een sterke hempgeur uit de auto kwam. Sikko Heldoorn is beneemd daar waarnemend burgemeester in de gemeente Dantemadiel. Heldoorn zijn termijn als eerste burger van Assen werd net verlengd. Hij volgt in Dantemadiel Arie Alberts op, die het nou waarneemt in de gemeente de Frieske Marren. De Dokkumer Vlaggencentrale verkepert een soort Grenslander vlaggen. Die bin omraakbroekt bij de demonstraties in de gaswinning en de sluiting van Aldel in Delfziel. Nevens de Vlaggencentrale binden nog voldwande Grense vlaggen op varje. Joen en vannacht is het om het vriespunt hinnen, kans op gladens. Morgen droeg, 3 graden, een koude eerste wind krijgt 5.